Relatief lange wachtlijsten voor sommige operaties bij het ADRZ. En dat oponthoud komt door spoedgevallen. En verder in deze Zeeland nu. Staking voor fors hoger loon. En op naar Den Haag voor behoud van de school. Goedenavond. Wie in het ADRZ in Goes geopereerd moet worden, moet voor sommige operaties relatief lang wachten. Voor bijvoorbeeld een vergrote prostaat geldt bij het ADRZ een wachtlijst van een half jaar. En dat is veel langer dan in andere ziekenhuizen, blijkt uit cijfers van de Nederlandse Zorgautoriteit. Nou, zorgverslaggever Jannes Goedbloed is aangeschoven. Jannes, steekt het ADRZ nou echt zo slecht af bij andere ziekenhuizen? Ja, toch wel. Want als je bijvoorbeeld vergelijkt met het ziekenhuis Zorgzaam in Terneuzen, daar is de wachtlijst voor diezelfde prostaatbehandeling minder dan 2 maanden. En als je verder in het land gaat kijken, dan is het gemiddeld 2 maanden. Dus ja, dat half jaar bij het ADRZ is wel erg lang. En geldt dat ook voor andere operaties? Jazeker. Bij het ADRZ geldt het bijvoorbeeld voor de besnijdenis, bij de afdeling urologie met een wachttijd van 4,5 maand. Ja, bij oogheelkunde, daar wacht je 4 maanden op een operatie. En volgens het ADRZ zelf komt dat allemaal vooral ook doordat ze vanwege een regiofunctie heel erg veel spoedoperaties hebben. Dus wij zijn natuurlijk een groot acuut ziekenhuis. Dat betekent dat er heel veel spoedpatiënten bij ons binnenkomen. En die mensen gaan natuurlijk, zeker als het acuut is, allemaal voor. Maar dat betekent dan wel iets voor de wachtlijst. En wat is daaraan te doen? Passende zorg, waar we via de Zeeuwse Zorgcoalitie natuurlijk geld voor hebben ontvangen, gaat ons wel helpen om te kijken of we op een andere manier kunnen gaan werken en meer personeel aannemen. Ja, dat is geen optie, dus wij zoeken het echt in passende zorg, digitalisering, echt op een andere manier gaan werken. Kijken of je dingen nog slimmer kunt gaan doen dan we het nu al doen, om op die manier de wachtlijsten te verkorten. Ja, die spoedoperaties, Jannes, want ja, het is inderdaad zo. Ja, het enige ziekenhuis in de omgeving, dus alle spoedoperaties, die komen in Goes terecht. Jazeker, want het ADRZ krijgt ieder jaar zo'n 28.000 spoedoperaties voor de kiezer. En ter vergelijking bij Zorgzaam zijn het er maar 9.000. Dat is nogal een verschil. En dat heeft natuurlijk ook gevolgen voor al die geplande operaties. Maar ja, spoedgevallen gaan nu eenmaal voor. Maar wat dan wordt gezegd, die lange wachtlijsten, ja, kun je dan niet heel simpel gezegd een paar weekenden doortrekken om alle operaties in te halen? Nou ja, het is bekend, hè, er is een tekort aan zorgpersoneel. In 2030 hebben we 7500 zorgpersoneel te weinig hier in Zeeland. Ja, en je wil het bestaande personeel dan ook niet over de kling jagen door ze op die manier in te zetten om die wachtlijsten te verkorten. Jannes, we gaan het zien, dankjewel. En alle cijfers die zijn ook terug te vinden op onze website omroepzeeland.nl en in onze app. Het evenement Vlissingen Maritiem gaat dit jaar niet door. De gemeenteraad besluit pas in april over een subsidie. En dat is te laat, zegt de organiserende stichting. Die noemt het een blamage dat Vlissingen Maritiem daardoor niet doorgaat. Omdat er al ruim een jaar overleg is met de gemeente over het evenement. De Internationale Wielerunie heeft Antoine Tolhoek uit Ierseke geschorst nadat er doping in zijn bloed is gevonden. Zijn Portugese ploeg, Samgar Anicolor, waar Tolhoek net begonnen was, heeft het contract met hem meteen opgezegd. Momenteel wordt onderzocht waar de stoffen in het lichaam van Tolhoek precies vandaan komen en of hij ze wellicht binnen heeft gekregen zonder dat hij het wist. Medewerkers van olieraffinaderij Zeeland Refinery bij Nieuwdorp voerden tijdens hun lunch acties voor een hoger salaris. Hardere acties en stakingen sluiten de vakbonden niet uit. Medewerkers van Zeeland Refinery kwamen tussen de middag naar buiten om hun looneisen kracht bij te zetten. Zij willen meer dan 12% loonsverhoging. De directie van Zeeland Refinery biedt nog niet de helft. Ik vind dat we een goed eindbod hebben neergelegd. Daarbij hebben we verder ook uitstekende arbeidsvoorwaarden. Maar uiteraard, personeel staat altijd vrij om actie te voeren. Wij willen een laatste signaal afgeven dat zij het niet eens zijn met het gedane eindbod. Personeel en vakbonden eisen meer loon om de fors gestegen prijzen van de afgelopen 2 jaar te compenseren. Het lagere bod van de directie wordt weggehoond. Gezien ook de inflatieachterstand is dit een schijntje. Als de bonden en de directie voor morgen 12 uur niet tot overeenstemming zijn gekomen, volgen meer acties en stakingen.
Een dag na de brand in een loods in Kloetingen zijn er nog altijd asbestdeeltjes aanwezig. Een saneringsbedrijf ruimt vandaag en morgen de asbestresten op. In verschillende straten waar de asbestdeeltjes nog aanwezig zijn, geldt nog steeds het advies om ramen en deuren dicht te houden. Die gebieden zijn nog altijd afgezet met linten. Huisdieren mogen wel weer naar buiten, maar de poten moeten, voordat ze weer naar binnen gaan, schoongemaakt worden. Een feestelijke opening bij de Covra in Nieuwdorp, want die slaat niet alleen radioactief afval op van de kerncentrale, maar heeft ook een kunstdepot. En dat is voortaan open voor bezoekers. Het leuke hiervan is dus dat nu die kunst, waarvan we wisten dat die hier was, dat die een beetje zichtbaarder is gemaakt. Hè? En dat is aardig natuurlijk. Het is eigenlijk een noodvoorziening dat mocht er een calamiteit uitbreken, dat voor alle musea in Zeeland er een plek is om tijdelijk dan de collectie op te slaan. En de andere is dat wij altijd zoeken naar depotruimte. We hebben veel meer spulletjes dan we in een museum kunnen laten zien. En de Covra heeft ruimte ter beschikking gesteld om dat op te slaan. Nou, dat is natuurlijk een hele veilige plek. Dus wij zijn heel blij dat dat hier kan bij de Covra. En wie de kunst in de Covra wil zien, kan een rondleiding boeken. Een bus vol ouders, leerlingen en docenten van de Isaac Beekman Academie in Capelle vertrok vanochtend in alle vroegte naar Den Haag. Ze voeren actie tegen de sluiting van hun school. Wij gaan naar Den Haag, naar de Tweede Kamer, voor een vragenuurtje van 11:15, 11:15. En het wordt onze zaak behandeld van de sluiting van de Isaac Beekman Academie. De school zou een ondermaatse onderwijskwaliteit hebben en niet voldoen aan het minimumleerlingenaantal. Eerder deze week was de actiegroep bij het ministerie van Onderwijs en toen werd ze verteld dat het besluit om de school te sluiten blijft staan. Toch geeft de actiegroep niet op. Wij geloven 100% in onze school. We hebben een school die niet is zoals de massascholen. We hebben een kleine school met veel aandacht, veel persoonlijke aandacht. Dus wij strijden voor onze kinderen en ouders zijn heel erg strijdlustig. Dus wij gaan dit gewoon winnen. Maar in de commissievergadering kwam de school maar heel kort ter sprake. We gaan natuurlijk hier vandaag niet het debat voeren. We gaan wel een brief behandelen die ook over de Isaac Beekman Academie is binnengekomen. En dat debat dat staat gepland op 13 maart. Nog een maandje wachten dus. Toch was de actiegroep niet voor niets gekomen. Ze hebben de brieven en een petitie overhandigd aan de commissievoorzitter. 13 maart zullen ze opnieuw richting Den Haag gaan om te horen of de deuren van de school in augustus definitief moeten sluiten. Tot voor kort was hun toekomst onzeker, maar inmiddels repeteren ze vol overgave voor hun eerste concert in de Schouwburg. Onder een nieuwe organisatie met een nieuwe naam, Villa Musica. Voorheen de Zeeuwse muzikanten. Ze mogen weer en ze hebben er zin in. De leden van het orkest mogen dan een verstandelijke beperking hebben, maar ze kunnen donders goed uitleggen hoe belangrijk muziek voor ze is. Het contact met de anderen en ook natuurlijk ook het plezier maken met elkaar met de muziek. Heel fijn, want het is mijn hobby geworden. En ook ik kan er ook mijn gevoelens in kwijt en ik vind het best leuk om te spelen ook. Nou, als het wat is, dat ik met iemand kan praten. En dat ook wel, muziek is ook wel van plezier hebben. Het voelt gewoon echt als een muziekfamilie. De zorginstantie Cirelo besloot vorig jaar om na 27 jaar de Zeeuwse muzikanten op te heffen. Verontwaardiging alom. De redder in nood was een andere grote zorgaanbieder, Philadelphia. Bij Philadelphia vinden we muziek belangrijk en deze groep heeft zo'n lange, grote historie. Dat wilden we absoluut een plek blijven geven in de maatschappij. Je ziet de blijdschap op hun snoeten, maar het is daarnaast natuurlijk ook wel heel spannend. Want er zijn wel heel veel dingen veranderd. Maar je merkt vooral dat ze blij zijn dat ze weer kunnen spelen. Behalve de orkestleden verhuisden ook nagenoeg alle vrijwilligers mee. En dat bevalt meer dan goed. Aandacht voor het orkest. Visie op de manier waarop je muziek kan maken. Ook op deze manier. Een warm bad. De ruimte die we nu hebben, die we ook hebben gekregen mede dankzij Philadelphia, is voor ons, ook voor de vrijwilligers, geweldig. Er moet minder gesjouwd worden, want de vrijwilligers zijn meestal niet de jongste mensen. Dus dat is al ideaal. En de ruimte die we hebben is voor ons geweldig. En ook voor de mensen van het orkest zelf. Als de nacht verdwijnt en de zon is schijnt, als ik jou zo zie, neem het zin van mij. Waarom is het zo fijn om weer aan de slag te zijn met het orkest? Omdat muziek zoveel losmaakt en er is ook echt aangetoond wat muziek doet.
de verbinding in je hersenen enzovoort. En dat je samen zijn. We zijn een familie, een muziekfamilie. En dat moet gewoon bij elkaar blijven. We gaan ook weer optreden, dus ja, het is weer gezellig. Weer dat we bij elkaar weer mogen komen en dat ook ja, de gezelligheid is. En dan is er nog die nieuwe naam. We hebben de muzikanten gevraagd wat zij een mooie nieuwe naam zouden vinden voor het orkest. En daar is Villa Musica uitgekomen. Ja, want ik heb de naam verzonnen samen met Jan. Villa Musica heet die. Goeie naam, hè? Ja, hele goede naam. Prima, ik ben er trots op. Heel mijn hart staat open voor jou. Het eerste optreden van Villa Musica is zaterdag 30 maart in de Schouwburg in Middelburg. Het was vandaag een regenachtige dag. Tot middernacht kan er zelfs wel tot 20 mm regen vallen op sommige plekken. En het was vandaag ook een gure dag met temperaturen rond de 6 graden. De komende dagen blijft het regenachtig, maar het wordt wel warmer. Zeker morgen, zelfs tegen de 12, 13 graden aan. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een fijne avond en tot morgen.